Minister Donner wie joert op werkbezieten in Ljouwert. Bij Omroep Friesland maakte hij de nieuwe taalwet bekend. Hij wil dat Friesen meer haar eigen taal broeken bij de oorhiet en de rugbank. Ik wil in alle gevallen dat mensen die daar behoefte aan hebben, dat nog meer het gewoon vinden om dat te gebruiken. Het is nu al in de wet geregeld. Er zitten nog een heleboel uitzonderingen erbij. Daarvan wil ik kijken van hoe kunnen we daar wat minder doen. Een wet kan mensen net dwingen om Friesk te praten, maar wel duidelijk hiet Jan oerwet Friesk broekt worden mooi. Dat bad bij de rugbank te min. Het is echt net soort Fries praten in de rugbank. Dat weet ik dus als advocaat. Het consultatief orgaan Friesk jouwt advies aan de minister. Die had zijn, de met de Frieske taalwet komen die het beter regelt. Kamsma zegt wel positieve punten in het wetsvoorstel. Nou, begelijks dat het net meer aan de rechter is om te bepalen wel of net een Frieske tolk als dat nodig is. Het is gewoon standaard, maai het in het Friesk en als er een tolk nodig is, dan komt er gewoon een tolk. En de rechter ken ik net maar samen rond het zoeken of het 8 vrij om in het Nederlands te keren. Nee, dat kan net meer. Er is nevens Donner geen extra yield nodig om Friesk te bevorderen bij oerhiet en rugbank. Maar er binnen op stuit wel te min tolken. Er mag gewoon heel snel een tolk beschikbaar wezen. En dan komt hij in de rugbank binnen, die zegt op dat moment, hey, ik zag op bordjes staan kind Fries. Dus ik wil in het Fries. En dan hoort ik een tolk in het gebouw te wezen, maar beklijks een van de aanvoeg die belt wordt en binnen 10 minuten op een fiets op een rugbank is. Dat zou gewoon een heel praktische oplossing wezen. Die zullen waarschijnlijk nodig zijn. Die zijn er nu ook al, maar misschien moeten die er meer zijn. Maar ik moet in eerlijkheid zeggen, ook op dat punt. Iedere buitenlander die voor de rechter komt, heeft aanspraak om een tolk te hebben. Dan kun je dat zeker ook doen voor Nederlanders. Alleen die dan de Friese taal willen gebruiken. Tenooi zal op alle oproepen van een rugbankzitting staan dat je het recht hebt om Fries te praten. De nieuwe taalwet zal voor heel Friesland gelden, uit zijn de Waardeilanden en de gemeente Weststellingwerf. Hey doe, deze week in check. Een echte minister. Sjen hè? Houdo! Houdo!